In Haas binnen familie de eerste vluchtelingen omkomen. Vrijwilligers van het Rode Kruis en de veiligheidsregio hebben zo'n juist het Waan de West om de Waddenhal in de stad interview gezien. De vluchtelingen zullen voor eerst maximaal 3 dagen in de crisisopvang in Haas opvangen worden. Uw verslagjouwer Auke Seldenus die stiert in de buurt van de Waddenhal. Auke, hoe is de situatie op dit stuit in Haas met die vluchtelingen? Nou, hier achter mij staat de Waddenhal en daar zitten op dit stuit 140 vluchtelingen. Ze binnen om 11 uur aankwamen vanuit Rotterdam. Daar zitten ze in de sporthal van de Erasmus Universiteit. En ze binnen hier dus hingebracht en zitten dus in de Waddenhal. Ja, heeft u ook contact gehad, of hebben kennen eigenlijk, met de vluchtelingen die met de bus aankomen binnen in Haas? Nou, de passen is wel wat op afstand houden, maar we kunnen wel met een paar vluchtelingen praten. En wat mij opviel is dat er toch een heel soort onwissigheid is bij deze mensen. Zij binnen op de bus stapt, wist net waar ze heen zoen, weten echt net hoe lang ze hier blowen moeten. Dus die onwissigheid bij de vluchtelingen hier in Haas, die is tiergegrut. Ja. Ja, hoe lang is de blow? Dat is dus eigenlijk van het hier natuurlijk, zowel voor de vluchtelingen als ik voor de gemeente en de meesten die er in de buurt van de sporthal wij niet. Er waren altijd een zijn 22 uur, hè? Ja, dat is nog heel iets. Het is een sanierende crisis-noodopvang. Dat betekent maximaal 22 uur. In het brief dat de mensen hier kregen hebben, ook in de sporthal, staat dat zo is. Dat ze dan verder moeten. Maar ja, misschien dat Willem Boersma van het Rode Kruis mij dat vertellen kan. Van, is het zo dat ze maximaal hier 3 dagen zitten? Nou, dat is wel de helpvraag die wij via de gemeente Haas kregen. Ja, van 22 uur. Maar hoe 22 uur weten we hoe wist dat is. Want wat mij opviel is dat de vluchtelingen daar een heel soort vragen over hebben. Van, hoe lang blowen we hier? Ja, dat kan ik me voorstellen. Wij gaan er vanuit 22 uur. Maar goed, wij zijn de assistent van de gemeente Haas. En als het langer wordt dan 22 uur, blijven wij hier in elk geval langer dan 22 uur. Wat betekent je hem voor de mensen? Nou, wij proberen de mensen op te vangen. En we hebben hier een paar EHBO'ers daar in nacht. Waaruit er mensen binnen die daar vragen over haar. En wij doen vooral een hele grote logistieke operatie. Trof voor de gemeente Haas de beheerden met alles erop en eraan te regelen en in elkaar te zetten. Ja, dat heb ik ook gezien van een beetje. Maar 140 mensen, ik heb gezin gezien, ik heb Lietse band gezien. 140 mensen in één sporthal. En ze kennen niks, ze maaien niks. Nee, dat is net luxe. Daarom heet het een crisisopvang. Het is natuurlijk pure noodzaak om die mensen even onder dak te brengen. En wij hopen dat ze hier zo gauw mogelijk weer wij kennen voor hun. Want helemaal deel vragen hoe krijgen van de mensen van ja, waar ben we nou eigenlijk? Nee, wij net. Als wij daar van de mensen vragen hoe krijgen waar ze binnen en hoe lang het ze hier binnen, dan sturen wij ze terug naar de medewerkers van de gemeente Haas. Zo'n eerste nacht, is dat voor jullie ook spannend? Ja, want dit is voor ons de eerste keer, zolang wij in Friesland, zolang ik in Friesland bij het Rode Kruis actief ben, nou wij dit nog niet eerder bij de Eindhoven. Bedankt. Gradien. Auke Seldenus dus in Haas dat. Dan gaan we naar het Heerenveen, medewerkers van de gemeente en ik vrijwilligers van het Rode Kruis Derde hebben hier de Blauw-Wiethal. Op het Heerenveen dus kleermaken voor de komst van zo'n 200 vluchtelingen. Er is alles op alles zetten om de gasten eind van deze middag, begin van de jong, haar een tijdelijke verblijfspak te krijgen. Het Heerenveen is er klaar voor. De laatste bedden bij het klaarzet voor de vluchtelingen die uit Syrië, Irak, Iran en Eritrea komen. Zij zien 2 dagen de sporthal ombouwd naar een noodopvang. Uw accommodatie is eigenlijk een beetje oernaam door de gemeente op dit moment. Met de COA. En nou ja, in principe is alles dat is het mooie in uw locatie. Met een soort kleedkamers, het toiletgebruik en alles. In principe staat alles ter hun beschikking. De verschillende sportclubs die het gebruik van de hal kunnen tijdelijk net trainen en geen wedstrijden spelen. Daar wie net els en één blied mee. De ene stiert direct paraat en ik snap het en wat kan wat viert het van. De oren die zei van ja, maar wat moet ik nou oors? Want ik heb mijn pakje net. Maar over het algemeen, als het 1 keer even wat inwerkt, dan gaat het goed. Ik voor het CIO's bezit het extra werk. Haar lessen, normaal in de Blauw-Wiethal, maar de Joert en Moon uitwieken. We vinden het eigenlijk geen probleem, want het is zoiets menselijks vind ik dat je ergens kunt overnachten. Daar maken we graag ruimte voor, dat is geen enkel probleem. Leerlingen die de oors in de hal zitten zonnen hebben no les bij voetbalclub Heerenveense Boys. Boven dat zullen de CIO's-leerlingen morgen wat sportiefs organiseren voor de vluchtelingen, zei is de bedoeling. En dan gaan er wat ons betreft veldjes uitgezet worden en gewoon lekker even bezig en met andere dingen aan de slag.
sporten, voetballen, spelletjes doen, van alles. De commissaris van de Koning, John Jorritsma, zucht van de media even op het Heerenveen, de Jerome burgemeester Tjeerd van der Zwan. Ik zei zeggen dat alles klaar is voor de komst van de 200 vluchtelingen. Dit komt binnen, het rekketje het. Dat je hier komt, je zegt het op de televisie, je zegt het in de kranten. Maar dat je dan hier in deze prachtige zaal komt en je zegt al die bedden, nou, zeg eens achter mij, dan word je er stil van. De sporthalbeheerder is blij met de help die ze bieden kennen. Wanneer deze vluchtelingen hier binnen, nou ja, dan dat we al een gevoel hebben dat we heel geduldig binnen, dat we dit wel maaien.